Barcelonevereniging De Schuipkes voorzitter met de vastelovend heel op het tijd bij. Sterker nog, in november van 2023 is onder grote belangstelling landheer Marco de Tweedje en jeugdprins Dani de Eerste uitgeroepen tot de hoogheden van Groenewoud. En die stond bij me aan tafel. Welkom. Allereerst natuurlijk ook proficiat. Dankjewel. Hij heeft natuurlijk ook al tegen elkaar gezegd, maar ik ga natuurlijk ook vrij. Pak eens even de microfoon erbij, want dat kan wel net zo makkelijk. Dit kan wel met de mensen thuis. Wil ik ook heel graag huren. Ja. Dani, kom bij jeugd beginnen. Wie fijn is het om eigenlijk te mogen zeggen, ik ben de jeugdprins van De Schuipkes. Nou ja, ik vind het wel heel erg fijn om eindelijk te zeggen. Want ik ga het wel heel lang moeten... Stilmontooien. Ja, Wie lang heet stilmontooien ongeveer? Wanneer hebben ze gevraagd, weet je het toch? Nee. Niet? Nee. Nee, nou, dat is iemand niet erg, maar dat is in ieder geval al even geleden dat ze het gevraagd hebben. Weet je wel nog dat ze het gevraagd hebben of dat je de jeugdprins moet worden? Ja. Vertel eens. Wie hebben zich dat gevraagd? Wie hebben zich dat gevraagd? Wie zijn ze aan komen vragen of dat jij de jeugdprins moet worden? Nou, ze hadden een mok met snoep erin. Mhm. En daar zat ook nog een briefje in. En daar stond op: wil zich de nieuwe jeugdprins zijn van 2024? En ik zei ja. Ja, want wat denk je dat je op zo'n moment zo'n papiertje ziet? Dat ik heel blij ben. Ja, dat geloof ik, ja. Maar dat is toch aan de ene kant ook een beetje spanning die er dan bij komt kijken, hè? Mhm. Want je moet je natuurlijk een tijdje stilhouden. Is dat uiteindelijk, ondanks dat je zegt van ik kan eindelijk zeggen ik ben de jeugdprins, is dat dan toch goed gelukt? Ja. Met goede hulpboog natuurlijk in elkaar. Ja. Nou, kijk, dat is helemaal goed gekomen dan, dat huur ik al. Marco, maar jij hebt natuurlijk ook onteerlijk veel moeite gehad om het stil te houden. Ik heb een oor stilgegooid. Een oor? Ja. Ja. En dat is voor u best knabbal. Ja, dat moet ik zeggen, ja. Ja. Nee, dat is serieus, hè. Want ik was op vakantie. En op een gegeven moment kreeg ik een appje van, zie je toes? En ik denk, wie mist dat? Weet je wel. Ja. Ik zeg, nee, ik ben op vakantie. Daar kon je nog toes binnenkort. Ik zeg, ja, toevallig wel, want we zijn aan het verbouwen. Dus ik gewoon zondag even checken wat er allemaal gebeurd is. Ja, dan kun je me dan even appen zitten. Als dat je toe zit, dan kom ik dan in de gang even langs. Ik zeg, ja, dat is prima. Dus dat is altijd een hoes. Dat ik nog geen... Ik zeg tegen de vrouw, zeg, we zijn nu wie had die brug toch? Sluis 16. Ja. Ik zeg, doe je eens even appen dat we bijna toe zijn. Nou, volgens mij was hij er hier als ik. Dan ga je de school nog niet doen, dan stond hij al met zijn fietsje. Hè. Dus hij komt binnen en hij zegt, ja, ik heb een speciale vraag voor u. Ik zeg, ja, dat kan. Hè. Toen kwam de vraag. Ik zeg, en een uur later waren we weer terug op de camping. En toen heb ik de eerste adjudant al gevraagd. Ja. Dus ik heb een uur verzwegen. Dus een heel lang overleg heb je ook niet nodig gehad. Echt niet, nee. Ik heb gezegd, doe ze. Ik zeg, ongeveer terug naar de ding. Ik was er natuurlijk over de ding, maar echt goed. Ik zeg, als ik het doe, zeg, dan moet ik mijn adjudanten erbij hebben. Wij hadden 2 mannen eigenlijk sowieso. Die hoe ik zeker, mijn schoonbroer en Stefan. En eigenlijk hoe je nog 2 extra. Om het leuk te, ja, een beetje een gezelschap te hebben. En mijn schoonbroer was met mij op vakantie. Stefan, die kwam de zondag nadat de vraag was gekomen. Dus daar heb ik toen ook gelijk gevraagd. En na de vakantie hebben we nummer 3 eraan toegevoegd. Toen was het duidelijk. Ja, zo kon ze er al fijn onderweg, kon ze het er met de vrouw over hebben. Ja. En vervolgens de adjudantjes ermee gezocht. Ja. En jij, Dani, want jij hebt natuurlijk ook adjudantjes in elkaar. Wie snel heb je die gevraagd? Dat ze bij hoe je stond? Ja, einde had je heel snel. Dat was Ryan, mijn neefje. Mhm. En mijn tweede, ja, die had ik als derde gevraagd. Want de tweede, die wou je het niet. Dus toen had ik mijn derde, dat was een kameraad van het voetbal. Mhm. En die zei wel, joh. Ja, dat kan er ook bij huren. Dat iemand zegt van ja, ik vind het misschien niet zo leuk om te doen. Ja. Dat kan, maar goed. Maar gaat wel fijn mensen doen even nog die met in ieder geval mogen feesten. Ja. Dat is in ieder geval heel fijn. Wat even het moment gewoon van de uitroeping. Want dat gebeurt bij op het tijd in november. Dus 25. ja, je weet al, je ziet al een hele tijd, zie je de baas eigenlijk nog op dit moment over Groenewoud. Wie is de dag geweest? Fantastisch, hè, jong?
Ja. Het was een verrassing dat de grote kameraad van mij de jeugdprins was. Dat wist ik dus niet, want dat is toevallig een stuurtje van een vriendje van ons. Dus dat Ja. is wel heel speciaal dit jaar. Ja, maar moet vrucht dan even goed ook. Want jij loopt ook met een geheim rond. Ik loop met een geheim rond, hij met een geheim rond en we wisten het allebei niet van elkaar. Hè? Ja. Die kun je dus meenemen in de uitroeping. Wie dat de Rutzoog? Dus, wie zei je? Wie de uitroeping de Rutzoog die dag? Ja, wij hadden eigenlijk een filmpje gemaakt. Dat hebben we afgespeeld de avond in de zaal. En dat was, Patrick, die had zogenaamd autopech. Daar had je een kapotte band. Ja, daar had je echt autopech. Oh. Ja, daar had je een paar dagpielen in zijn band zitten. Ja. Nee, daar had je een paar dagpielen in zijn band zitten. En daar belde de wegenwacht en dan kwam ik eraan. En omdat ik automonteur ben natuurlijk. Dus ik kom met mijn busje aan en ik heb hem door die banden eens even gerepareerd. En toen kreeg ik in dat filmpje, zal ik maar zeggen, de vraag: wil je prins of heb je vanavond wat te doen? En zodoende was dat dus de vraag voor landdier te worden. En dan, dat was eigenlijk als filmpje hebben we dat zo gemaakt. En dan komen we met een kerk, hebben we de bus proberen noord te maken, de servicebus. Maar dat is niet helemaal gelukt. Dat ik meer op een Pieter Postwagentje dan als op een Mercedes Vito bus. Maar goed. Nou ja, is het toch weer een... Het ree, het had je licht, het had je een toeter, het had je alles. Hè? Ja, zo altijd gewoon als er een beetje een knipbuisje in zit. Ja. En Dani, wie is er uitroeping gegangen? Nou, de Roos van Elf, die moest allemaal een dieren pakken. Ik ook. Ik moest als een aap verkleed. Ik moest achter de bar in een kar. En de Rood van Elf, die is gevangen in een kooi. Maar ze hadden nog één nodig en dat was ik. Dus ze hadden mij ik zat in de kar en ik werd naar voren gebracht. En ze gaven mij een banaan en daar zat de scepter in. En toen kreeg ik de vraag: bist je de nieuwe jeugdprins van 2024? En ik zei: jazeker. En dan moest ik mijn masker afdoen. En toen was ik hem. En tada, daar sting je. Ja. En dan is het een opluchting, hè, jong. Ja. Dat kan ik me heel goed voorstellen. Dat is natuurlijk ook wel, hè. Ik bedoel, veel prinsen werden aan het begin van het jaar uitgeroepen. Jij als landheer dan al in november. Ja. Wie is voor u die ervaring dat je zo vroeg uitgeroepen werd? Ik vind het niet erg. Beetje extra lang feest. Een beetje wat extra dagen voor te genieten, ja. We hebben fijne voorbereidingen gehad met z'n allen. We zijn er helemaal op eens gemaakt naar Token gaan. Goed het voorbereid. Ja, ik denk dat het voordeel is van in november uitgeroepen werden dat je even heel kort wat hebt. En dat je ook even een paar weken niks hebt. Ja. En dat dan weer het helemaal begint. Ja, dat klopt, ja. Dat is denk ik het fijne ervan. Ja. Maar dat moet je ook zo hebben ervaren, denk ik, Dani. Dat je lekker even eerst er tegenaan moest gewoon een aantal activiteiten en dan heel even rust. Ja. Je kan er even allemaal rustig op begin komen ook. Ja. Ja. Wat is het leukste wat je tot nu toe hebt gedaan, Dani? Boerenbal. Boerenbal. Ja. Ja, vertel eens erover een klein beetje. Wat was er zo leuk aan? We zijn de bruidspaar allebei zijn ophalen met een koets en een paard. En daarna zijn we weer terug naar de zaal geweest. En toen had je weer gefeest. Ja. En daar had jij dan als jeugdprins ook een heel belangrijke rol. Om ze op te mogen halen. Of ja, niet echt. Niet echt. Maar gewoon voor schoon dat je erbij moest zien dat je dat van voor af aan zeg maar helemaal mee mocht maken. Ja. Ja, nou ja, dat is toch chic. En jij, wat heb je zo tot no-toe? Want er kunnen natuurlijk heel veel schoens aan, hè? Maar... Ik denk dat ik ook het boerenbal tot noto wel een van de schoonste dingen vond. En de uitroeping natuurlijk. Maar het boerenbal was keigaaf. We hebben de jong meegesleept. We hebben de avond voor de jong gemaakt. Hè, jong. We hebben ze overal maar naar toe getrokken, het podium op. Van alle verenigingen stonden ze erop. Het zakte er bijna door... bijna een nieuwe sinkhole in wiert. Ja. De laatste tijd wel maar jij mocht zich ook... Nee, laat maar zitten. Ja, heeft het goed gedaan tot nu toe, Dani? Ja. Ja? Dus samen maakt er in ieder geval een schoon feestje van. Nou, Ja. kijk, dat is in ieder geval schoon. Ja, er komen natuurlijk nog wat dingetjes aan. Hè. Ja. De tijd is wel kort wat dat betreft. Want dat moet je er allemaal nog niet aan denken. En ook willen denken natuurlijk. Wat kon je nog doen, Dani, waarvan hij zegt... Nou, dit kon ik ook heel erg leuk vinden. Even dat boerenbal wat hij al had gehad. Ja, receptie. Receptie, ja, dat huur ik altijd heel vaak terug. En wat vind je dan zo schoon aan? Dat je heel veel gaat krijgen. Ja, veel cadeautjes. Papa en mama zullen blij met zich zijn.
allemaal de rotzooi in huis. Ja, Ja, rotzooi, daar moet niet zeggen rotzooi, maar je krijgt natuurlijk wel een hierloop, ja. Ja, veel sneuk, ja. Als zij Wicht er eerst bij mee maakt, dan is het sneuk natuurlijk. Kijk je er dan ook naar uit, Marco, naar die receptie? Ik kijk overal nu. Als samen met mijn maden zie, dan vind ik het geweldig. Ik ga ooit van de jeugd, hè, samen alles te doen. Vind ik geweldig. Ja, Als maar je dat het is, leuk hebben, ben ik het leuk. ja, ik kon net zeggen, dat is ook Ja. iets automatisch dan, Ja. hè, wat heel Ja. vaak gebeurt. Laten we het even hebben over de onderscheiding. Want dat mocht natuurlijk nooit zo'n breken bij een jeugdprins en ook zeker niet bij de land hier. Laten we even kijken wat hij met hangen. Dani, jij mocht je als eerste onderscheiding laten kijken en eens vertellen wat hij erop had staan. nou, ik ben een keeper bij DESM. Dus daarom staat er ook een schupje in de goal. Mhm. Ik voetbal bij DESM. Daarom staat er ook deze twee kleuren heen. Ja. Ik hou heel veel van dieren. Ik heb zelf een slang als huisdier. Mijn lievelingsbeest is een zeearend. Een aap is erin verwerkt. Allemaal spinnetjes. En allemaal beesten met ogen. Die zeeën heen struiken. En ja, En dan hebben we de orde van, orde van het beestig keeperke. kijk, maar een slang als hoesdier, dat is wel, dat is ook bijzonder. Ja, En wie groot is dit? Ongeveer? 21. Nou, dat is toch buurlijk. Mhm. Dat is toch buurlijk. Laten we even naar de onderscheiding van Ugg gaan, Marco. Ja, ik ga even mijn scepter hier. Nou, ik neem hem niet mee, hè. Dus, Nee. nog niet, hè. Dus, Eens even kijken hoe we gehoord. Ik ga weer naar de militair gestoken. Dit is hem. Eens even kijken. Ja, daar staat van alles op ook. Hè. Ik zie een Formule 1 wagen. Ik kijk hier met mijn adjudanten naar de Formule 1. mm. Hè, Max Verstappen, dat zie je wel. De auto zit erop. Dart is ook een hele grote hobby, daarom de dagpiel. En ook met het filmpje, hè, de Ja. dagpiel in de band. Ik ben automonteur of chef werkplaats bij de Kia garage Wiert. We hebben Kia, Suzuki en Mitsubishi daarom een automonteur. En dit is eigenlijk een hefbrug hoe de auto opstiert. Ja. En ik drink hier een putje beer. Dus in plaats van dat de olie leekt, je leekt je beer. Ja, kijk aan. Dan kun je alles lekker bij elkaar. Alles kunnen bij elkaar. Ja. Ja. Nou, hartstikke goed ziet dat eruit. Ja, ik heb al dekker gezien. Ik zie dat bij heel veel verenigingen dat het altijd goed kunnen met een flinke vies wordt. Ik zou je zeggen, goed er ook een heel schoon viesje van maken. Dat gaan we zeker doen. Daar ben ik zeer zeker niet bang voor. Als laatste moet je gewoon afsluiten met het devies. En ja, ik heb het tegen al die anderen ook gezegd. Jeugd is allerlaatste, dus Marco, jij mocht je als eerste... Ik moet hier nog even onderscheiden eigenlijk. Nou ja, als dat mag. ja, dat bepaalt je, hè. Ja? Dus je zit er nu toch. Dat gaan we door met Dani. Ja. Zal ik zo deze kant op komen? Misschien makkelijker. Ja, die heeft dingen toch net gepakt. Houd jij de microfoon even vast. Houd je hem even voor me. We hebben zo in ieder geval heel goed samengewerkt, zie ik. Dus het kuntje, dat ziet er goed uit. Anders zijn we weer moeten improviseren. Ja. Nou, zo met elkaar lukt het ook. Ja. Rob, ik onderscheid in mijn orde van het dachtentje automonteurke. Salut. Tata! Ja, hartstikke Kijk eens mooi. zo. Dankjewel, Alsjeblieft. dankjewel. Goed teamwork. Goed teamwork. Ik geef even uit beeldje in. En dan kun je het dan vervolgens weer terug bekijken. Ja. Hey? Hoppa. Magie. Hierbij onderscheid ik u in mijn orde van het beestig keeperke. Salut! Tata. Dat past er net mee, zie je? Het heeft toch een beetje een dikke kop. Dus Marco zit niet enige met een dikke kop. Nee. Dat scheelt weer. Hey, dankjewel voor het komen en een hele goede vastelovend. Ja. Moeten we nog... Ja, Geer. Ja, Ja. zeker. Ik leg mijn gereedschap en pielen nu aan de kant, want deze vaste avond hou ik de scepter in de hand. Nou, Daniel, is het laatste woord terug. Met deze dag geen beestskiep kon de laat maar feest op het groene wat de hele zaal plat. Nou, kijk aan.